Goeie, de week weer. Kijk hier een mooi putje. Ik heb hier een vleugelrekje. En die komen boppen in een mast van een platbodem te zitten. Daar komt dan een wimpel of een vleugel om te zitten. En die moet hier om bevestigd worden. We doen dat met draad of kopertrit. Ik hier net genoeg lengte, dus ik doe het met RVS draad. Ik heb ongeveer meter hek nodig. Die moet je terug hinnen. Ik laat je mee zien hoe het werkt en het eindresultaat.